hebben mijn naam niet eens goed gespeld. Wacht eens eventjes. Dat is het. Iedereen weet dat coffeeshops de namen van hun klanten nooit goed spellen. Dus dat wordt onze reclamestunt. Als we je naam niet goed spellen, dan wordt kool ondergedompeld in een grote theepot. Cool. Wacht, wat? Zwarte thee voor Jeremiah Bugglestein. Chai voor Fleming McVoister. Groene thee voor Bob Brattlebottom. Wow, hey, dit werkt echt. Darren, je groene thee is klaar. Darren! Het is Dareth. Gast, meen je dit? Oh, tuurlijk. Dompelen, dompelen, dompelen. Doe nou maar gewoon, Darren. Dareth!